We staan hier bij het tankstation in Kloostersande. En ja, zoals je hier achter me ziet, helemaal niemand. We gaan er eigenlijk vanuit dat vanwege die ontzettend gestegen brandstofprijzen iedereen naar België gaat. Want daar liggen de prijzen een stukje lager. Dani Magnus is eigenaar van 2 tankstations in Capellebrug. En dat is op dit moment geen makkelijke job. Elke dag is de verrassing als je op de bed komt. Wat er gaat gebeuren, komt er 10 cent bij, gaat eraf, komt erbij. Dus dat is eigenlijk echt wel een hele jojo-spel. Passen jullie ook elke dag de prijzen dan aan? Wij hebben het zelfs wel 2 keer per dag zelfs dat we de prijs moeten aanpassen. Als er 10 cent bij komt, ja natuurlijk zoveel marge hebben we niet. Dus dan moet er ook natuurlijk ook gelijk actie ondernomen worden. Nu zitten jullie hier vlak op de grens met België. Komen er überhaupt nog mensen hier tanken? Daar heb ik een heel duidelijk antwoord over. 35 jaar geleden heeft meneer Kok er een kwartje bij gedaan. En als de mensen nu nog moeten gelopen, dan zijn ze al 35 jaar te laat. Ze zitten al 35 jaar in het buitenland. Maar wij hebben het zelfs al overwogen gehad dat wij keuringen hebben. Dat er voor een stel tanken afgekeurd worden. Dat wij hadden verwacht, hadden gedacht van oké, aan de nou tanken weer afgekeurd. Dan gaan we gewoon het boel opruimen. Magnus moet het dan ook vooral hebben van zijn vaste klanten. Vooral als ik in de buurt ben. Ja, of ik tank in Terneuzen, maar als ik over deze kant moet dan rijden, dan tank ik even niet. Ja. En nu zie ik dat u diesel tankt. Gaat u daarvoor niet naar België? Nee, want dat maakt voor mij niet uit, want ik ken een bedrijf. Dus ja, BTW gaat er toch af. En de dieselprijzen schelen niet zo gek veel met Nederland. Wat vindt u ervan dat die prijzen nu zo aan het stijgen zijn? Ja, het is gewoon rotten natuurlijk. Het voornaamste is, wat mij eraan stoort, is dat de klanten er niet in meegaan. Bijvoorbeeld als je vraagt voor een brandstoftoeslag of meer kilometertoeslag, dat ze zeggen van nee, dat doen we niet. En dat nekt eigenlijk wel, ja, vooral bij de mensen die ik inhuur, nekt dat wel. En ook bij de transporteurs. Toch heeft niet iedereen last van de gestegen brandstofprijzen. En natuurlijk nog meer valt er een paar liter. Ik rijd maar 60 kilometer op de maand. Voor de winkel heen en weer en voor de rest niks. Dus dat is de moeite niet om naar Hinder te rijden. Dat is maar een liter of 5 ik tank, dus. Ook Magnus ziet het niet al te somber in. Diesel die had altijd al heel goed geweest bij ons, dus daar mogen we ook niet van klagen. Natuurlijk, dan zijn ze hier ook onderweg bezig, daar houdt ook wel heel deel tegen. Maar ja, dieselklanten die doen al de profijt hier. En een Belg is ook, als hij hem nog maar 1 cent of 2 cent of 3 cent profijt kan doen, die staat er ook. En de Nederlander, dat is een vaste klant. Maar met zo'n verschil, dat zou je echt wel gek zijn om in Nederland te tanken. Ik zou het ook niet doen, sorry. Al heb ik 2 tankstations hier, maar dat is schandalig deze.